Nu liggen er nog weilanden en is de plek het domein van grazende paarden. Maar over enkele jaren wordt hier menig golfballetje geslagen. Het stadsbestuur heeft namelijk groen licht gegeven aan de Golf Management Group voor de aanleg van een golfbaan bij Hoogkerk. De golfbaan met de naam Zeldenwind komt tussen de Aarduarderdiepsterweg, de toekomstige Westpoortrondweg en de spoorlijn te liggen. Er komt inderdaad een, als het goed is, een 18-hols golfbaan. En daar zijn we nu de MER-procedure voor aan het starten, want we moeten ook even kijken naar de effecten voor het milieu uiteraard. Dat hoort ook zo. En we hebben daar nu een soort erfpachtsovereenkomst rond. Dus als die MER-procedure achter de rug is op een goede manier, dan kunnen we aan de slag. Volgens de gemeente is er veel vraag naar de golfsport en is de baan van groot belang voor de stad. Ik denk dat het goed is dat de stad ook zo'n voorziening heeft. Ik ben zelf niet zo'n echte golfer, geloof ik, maar er zijn heel veel mensen die daar veel plezier aan beleven. En we denken dat het op die plek goed kan en ook verantwoord in het landschap kan worden ingepast. Dus dan hoort een golfbaan ook bij een stad met ruim 180.000 inwoners, dacht ik.